10 jaar geleden begon ik Happy Camper. Een project waarvoor ik een heleboel zangers en muzikanten uitnodigde om mee op tour te gaan. Ik werkte onder andere samen met artiesten als Blauwtsoen, Janne Stra, Tim Knol, Chris Berry, Pien Feit, Leine, David Pino, Marien Dorlijn, Evie de Visser, Luton, Ricky Kolen en Emiel Landman. En natuurlijk was er ook Manfred de Yeti, die zelfs meedeed aan de shows. We gingen op tour door Indonesië, speelden op festivals als Lowlands, Noorderslag en Into the Great Wide Open en wonnen als klap op de vuurpijl een Edison. Na 3 albums en tours met een heleboel prachtige artiesten, een liedje wat zelfs bij de Oscars terechtkwam, stortte ik me op pianocomposities. Dit jaar breng ik die 2 projecten samen en release ik pianobewerkingen van Happy Camper Songs. Die presenteer ik op 9 december in Tivoli Vredenburg. En misschien neem ik zelfs wel een paar gasten mee.